Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Welkom op deze IBOP. Wij gaan van start met nummer 1, Rashida, met de Marit Eppinga. Met de Marit, als je zover bent, mag je starten. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 1. Hoor je mij? Oh, ja, oké. Naar Rashida. Ja, de stap, het is wel een mooie taktmatige stap. En actief, maar soms is hij wat gehaast. Hij zou wat mooier, wat ruimer mogen en wat meer bodem mogen pakken in die stap. De draf, het paard heeft wel een mooie zelfhouding, maakt ook wel zweefmoment, maar het achterbeen zou nog wat meer naar voren onder het lichaam mogen. Dus hij zou nog wat mooier daar bergop kunnen blijven. En ja, in de verruimingen zien we gewoon nog te weinig verschil. Hij versnelt en maakt hij dan nog wat taktfoutjes. De galopade, hij heeft wel sprong, maar hij zou echt wat mooier, nog een wat losser in die bovenlijn mogen blijven. We zien dan ook het verschil dat op het moment als je wat meer, ja, ik noem het even gas geeft, zeg maar, in verruimingen, dat hij dan wel een betere sprong maakt. Maar op het moment dat hij dan weer iets bij elkaar moet, dan ja, mag hij echt mooier door blijven rollen eigenlijk. Dus hij blijft daarin in zijn lichaam nog wat te strak. De volgende cijfers hebben we gegeven. De stap een 7, draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 6, schakelen 6,5, impuls een 7, een totale score van 73,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 2, naar Mirte van het Heiken met Jenna Boes. En Jenna, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 2, Mirte van het Heiken met Jenna Boes. Ja, Jenna netjes voorgesteld. Je moest er nog best wel hard aan werken, dachten wij, zo te zien. En in de stap, ja, eigenlijk het geheel, zowel een stap eraf galop, zouden we wat meer impuls willen zien. Ja, gewoon dat ze echt wat meer vanuit zichzelf ook wat meer naar voren gaat en wat meer reactie geeft. Hè, dat zien we in de stap terug. Ze is in de arbeidsstap ook wel wat wisselend in de takt soms. En vooral in de wendingjes. Dan zou ze wat actiever mogen. Later, toen je de tweede keer de stap toonde, zagen we wel dat als je haar losliet, dat ze de stap verbeterde. De draf is takmatig en ze maakt ook wel ruimte. Maar we zouden er nog wat mooier opwaartser willen zien. En de verruimingen, ja, dat zagen we echt beide keren toch te weinig verschil. Zou ze toch wel meer tot draag mogen komen en meer ruimte mogen tonen. De galopade in de rechtergalop een mooie, goede opwaartse sprong. En ook in de verruimingen pakte ze wel daarin wel weer mooi de bodem. De linkergalop die vond ze toch wat moeilijker. En bleef ze ietsje neerwaartser in je verruimingen. Maar wel een goede sprong. De volgende cijfers, de stap een 6,5, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7. Een 6,5 voor de souplesse, het schakelen een 7, impuls een 6, een totale score van 74,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 3, Noah O. met Christina Dijkstra. En, Christina, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 3, Christina Dijkstra. Ja, Christina, paard is in de stap, soms dan nog wat wisselend, achter wat kort lang, ook hele mooie stukken gezien. Zou in de stap wat meer losgelaten mogen zijn? Dat is eigenlijk het hele beeld, dat we toch wel vinden dat je hem vrij kort in de hals houdt. Dus dat je echt mag proberen om de neus nog wat mooier van je af te duwen. Nou ja, in de draf hebben we was hij goed taktmatig, mooi voorbeengebruik. Hij zou nog wat meer zweefmoment mogen tonen en wat meer tot dragen. Ja, soms denk je, hij zou nog wat meer kracht mogen ontwikkelen van achteruit. De Galopade heeft een goede opwaartse sprong. Hij zoekt nog wat naar de balans in de verruiming en het terugkomen. Maar wel, en daarin ook wel weer meer losgelatenheid in de bovenlijn. En probeer daarin ook weer het neusje er meer uit te houden. De volgende cijfers heb ik gegeven. De 6 voor de stap, een 7 voor de draf, 7 voor de galop, 7 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen, een 7 voor de impulsen, totale score van 74. Dan gaan we nu naar nummer 5. Naar Tjitske van Tekla steeds met Annabel Kleen. En Annabel, als je zover bent, mag je starten. Succes!